Goedemorgen en welkom bij een nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag en het is 10 voor 1 en ik ga nu onderweg naar mijn oma in Sliedrecht, want ik heb een afspraak bij de tandarts en dat is echt vlakbij haar huis. Dus dan ga ik eerst eventjes bij haar langs. Na de tandarts ga ik even naar het ziekenhuis om bij mijn vader te kijken en daarna ga ik bij mijn opa en oma eten en dan komt mijn moeder er ook heen. Dus dan heb ik eigenlijk de hele familie op één dag weer gezien. Dus ik ga nu de laatste spullen pakken en dan ga ik weg. Ik ben net bij de tandarts geweest en ze hebben het helemaal schoongemaakt en ik heb een controle gehad. En op de terugweg, toen ik de deur uitliep, toen kwam ik dus de ouders tegen van twee meiden. En met die ene heb ik in de klas gezeten, met de andere heb ik in het volleybalteam gezeten. En toen vroegen ze hoe het met me ging en toen zei ik gewoon de waarheid. En dan achteraf denk ik, waarom zeg ik dat überhaupt? Ja, aan de ene kant wil ik niet liegen en aan de andere kant denk van ja, mensen die je eigenlijk gewoon nooit ziet of niet echt kent, die hoeven toch niet de hele situatie te weten. En toen vroeg ik vervolgens niet hoe het met hun dochters ging. Achteraf dacht ik van ja, waarom vroeg je dat nou niet? Ik had gewoon moeten vragen hoe gaat het met de meiden en doen ze de groetjes van mij. Maar dan heb ik gezegd dat het slecht met me gaat en dan kan ik opeens weer alleen maar daaraan denken. Ja, ik voel me echt zo stom dan dat ik dat niet heb gevraagd. Maar goed, ik ben nu aan het wachten totdat ik naar mijn vader kan. Dus als ik een seintje krijg, dan ga ik naar binnen. En dan kan ik even een paar minuutjes bij hem kijken. Oh, kijk uit! Kijk je uit, jongen! Kom mee naar huis, vriend! Hé! Hey. Kijk eens, dan ben jij! Ga je even pakken, dat vind je niet leuk, maar ga het toch doen, want dat wil ik gewoon zo graag. Kijk nou. Kijk nou, Dixie. Oh, mijn lieve, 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 lieve Dixie. Dat is wel lekker, waarom vind je het niet lekker? Ik kan het jou knuffelen, dit is echt mijn lieveling. Jij bent echt voor een escape route plan aan het kijken, maar ik hou je echt lekker vast hoor. Och, nee joh, echt weg. Hè? Ja, ga maar. Ga maar. Dat was leuk. Het is, wow. Het is vandaag dinsdag. En ik heb gisteren natuurlijk niet zoveel gevlogd, want ik was vooral bij familie. Eerst bij mijn oma, toen bij de tandarts, toen bij mijn opa en oma, toen bij mijn vader. Toen weer terug naar mijn opa en oma om daar te eten. En toen kwamen mijn moeder en broertje ook. En daarna ben ik nog eventjes met mijn moeder mee naar huis gegaan om met de kat te knuffelen. Ja, het is ook een klein beetje mijn kat. Ik heb hem uitgekozen, maar hij is officieel van mijn moeder. Maar ik had hem heel lang niet gezien, dus ik had zin om te knuffelen. Hij niet, maar dat heeft hij nooit. En toen kwam ik thuis gisteravond. En toen had ik echt zo'n lief cadeautje gekregen van Nadesh en Mo. Dat wilde ik jullie even laten zien. Het zit dus in dit tasje. En het is een navulzeep van Marie Stella Maris. En ze hebben echt heel goed op mijn video's gelet. Want ik had een video gemaakt dat ik mijn Marie Stella Maris flesjes navul met zeep van de Lidl. Omdat ik dus dit te duur vind. Maar echt super lief hebben ze dit gewoon nu naar mij opgestuurd. Met een heel lief kaartje erbij. Dus dat is echt, echt, echt heel erg super lief. En nu ben ik omgekleed. Het lijkt alsof ik in mijn trainingspak zit. Is ook wel zo. Maar ik ga zo meteen sporten. En ik ga voor de allereerste keer padellen. En ik ga samen met mijn vriend, want hij doet het al een tijdje. En ja, ik was ook al benieuwd. En hij wil graag het mij leren. Dus daar ga ik zo meteen naartoe. Het is nu 9:50 en om 10:00 gaan we weg. Dus ik ben heel benieuwd hoe ik het ga vinden. Ja.
Het is dinsdagavond 10:30. En na het padellen heb ik eigenlijk alleen nog maar gegeten, gewerkt, gedoucht en daarna een campagnevideo opgenomen. En daarvoor moest ik deze hairstyle maken. En hier ga ik dus vanavond ook mee slapen. Is op zich al wel bijna droog, want ik ben niet echt een voorstander van met nat haar slapen. Tenzij je er een masker in hebt zitten en dat heb ik ook. En het is niet zeiknat, dus het is gewoon alleen maar een beetje vochtig. Dus ik ga zo meteen alleen nog hier overheen mijn satijn muts doen. En dan ga ik morgen kijken wat het eindresultaat is als ik dit eruit haal. Je moet dus echt van die hele mooie waves krijgen, maar ik ben heel benieuwd of dat echt gaat gebeuren. Nog eventjes terug naar het padellen, want ik vond het echt heel erg leuk. Dus ik wil het graag vaker gaan doen en hopelijk kunnen we dat ook samen met Daphne en Thomas gaan doen, want hun vinden het ook allebei heel leuk om te doen. En dan kunnen we lekker potjes 2 tegen 2 spelen, want dat schijnt leuker te zijn dan 1 tegen 1. En nu hadden we 1 tegen 1 gedaan. Maar het ging best goed voor een eerste keer, volgens mij. Ik heb niet gewonnen. Maar ja, dat had ik ook niet verwacht na de eerste keer. Het is woensdagavond. Ik heb de hele dag gewerkt. En ik heb net dus die Heatless Waves eruit gehaald. Had ik dat überhaupt laten zien gisteren? Wacht, ik ga het heel even terugkijken. Ja, oké, ik heb het laten zien. Maar dit is dus het resultaat. En ik vind het eigenlijk wel mooier dan verwacht. Ik had alleen aan de onderkant iets minder strak moeten doen. Want als je goed kijkt, dan zie je dat de waves aan de bovenkant groter zijn dan aan de onderkant. Dus ik ga het zeker nog een keer proberen. Alleen dan wat minder strak aan de onderkant, zodat alle waves gewoon wat meer gelijk zijn. Maar voor een allereerste keer, ik had niet veel hiervan verwacht. Maar ik vind het er wel leuk uitzien eigenlijk. De video komt denk ik zo snel mogelijk online. Dus dan moeten jullie dat eventjes checken op mijn TikTok. Want deze komt alleen op TikTok. Aangezien het een samenwerking is met Kanye. En ze hebben de samenwerking afgenomen voor TikTok. Dus dan post ik hem ook echt alleen op TikTok. Dat is een beetje hoe dat werkt. Je snapt wat ik bedoel. Net was er hier een hele sensatie in de straat. Want er had dus een auto geparkeerd voor de uitgang van onze garage. En er kwam een auto uit en die kon het dus niet uit. En er zat niemand in die andere auto die de weg blokkeerde. Dus die auto ging de hele tijd toeteren. Nou, 10 minuten later kwam er uiteindelijk iemand aan om die auto weg te halen. En die persoon die geblokkeerd werd, ging helemaal schreeuwen tegen die andere persoon. Ja, ik eerlijk gezegd vond ik het terecht. Want de laatste tijd gebeurt het echt heel erg vaak dat de in- en uitgang van onze garage wordt geblokkeerd. En dat is gewoon echt heel irritant. Het is gewoon raar als je je auto ergens zet wat volledig iets blokkeert. Maar vervolgens ging die persoon dus achteruit rijden. En diegene ging zo hard achteruit rijden dat hij dus botste tegen een auto die daar geparkeerd stond. Een andere auto. En hij botste daar zo hard tegenaan dat hij dus achteruit rolde. En die auto weer tegen die auto daarachter aan botste. En die auto is gewoon weggereden. Echt zo zielig voor die mensen die straks hun auto vinden met allerlei beschadigingen. Maar goed, dat was een beetje de sensa van de dag. En wij gaan nu lekker eten. En vanavond ga ik weer verder met editen en werken. Ik had deze pyjama nog aan, want die wilde ik voor de video aanhouden. Dus ik zit eigenlijk al de hele dag in mijn pyjama. Maar ik vind het geen probleem, want het zit lekker. Maar het lijkt wel alsof ik ziek ben of dat ik heel lui ben. Maar dat is dan maar even zo. Het is donderdagochtend en ik ga echt iets heel raars eten als ontbijt. Namelijk soep met tosti. Ik had hier gewoon zoveel zin in dat ik dacht, ja, weet je, boeien ook. Wie heeft ooit bedacht dat dit geen ontbijt is? Ik niet, dus ik ga het nu gewoon lekker eten. Zo, ik heb me inmiddels al helemaal aangekleed. Dit is mijn outfit. Ik heb een coltrui aan, want het is 3 graden. Daaroverheen een wollen top en een leren broek. Ik hoop dat ik het nu niet wel krijg. Maar dat weet je nooit in Nederland. Had ik al gezegd waar ik heen ging? Volgens mij niet. Maar ik ga dus naar een persdag event soortachtig iets. Duidelijk. Van NBC heet het bedrijf. En dan vertegenwoordig heel veel verschillende merken. En ik ga er samen naartoe met Daphne en Kelly. Lauren zou eigenlijk ook meegaan, maar ze heeft migraine, ze is ziek. Ik zou eigenlijk ook vandaag met haar afspreken, maar ja, dat ging gewoon niet worden. Omdat ze zich zo ziekjes voelt. Dus ik ga nu alleen daar naartoe. En daarna ga ik dus door naar restaurant De Klos, heet het volgens mij.
En daar ga ik dus met vriendinnen van school gezellig eten. We hebben elkaar een tijdje niet gezien. Dus we dachten tijd om weer bij te kletsen. Maar ik moet nu snel gaan, zoals gewoonlijk. Nou, ik ben er hoor. Met Kelly en Daphne en Adesh en Mo. Cheers. Dank je. Ik heb het al op. You put it in the washing machine? No. You forgot it in the washing machine and it looks like this now. It's just dirty. Yeah. It's better for the, how's it called? The audio. Yeah, the audio. Why don't you tell me where you are, what you're wearing, and what this event about? In Nederlands hoor. Yeah. Heel mooi. Every time I wear these, Mo says, I love those shoes. I've been begging her to buy me one too, but she's like, no, we're on a budget. We cannot because we're moving to a new house. We need to save our money for furniture. It's like 250 euros. Yeah, it's hell bill. Yeah. No, no. I bought them for Nest. They, on sales. Yeah. There. And Kelly ook hier? Yeah. Zou je slapen? Coke to sniff or to drink? Oké, we gaan niet naar beneden. Oké, let's go. I'll film you guys. Show me your nose hair. No. Only if you pay for it. Ooh. Weet je dat ik heel trots ben op dat? Dus dit is zo goed dat we na. Ja. What did you say? I'm proud of Daphne. Ah, ik ook. Tell them. Jongens, ik ben super trots op Daphne. I think zij is the best and she's doing a really good job. Oh my god, I look fat. Kijk hem maar. Ja, lekker double chin. Echt? Dat was geweest. Het is vandaag vrijdag en volgens mij heb ik vandaag nog niet gevlogd. Maar ik heb eigenlijk gewoon de hele dag gewerkt en de schoonmaakster die was weer vandaag. Ik weet niet of ik dat überhaupt had verteld, maar we hebben een nieuwe schoonmaakster. Hiervoor hadden we een schoonmaker en die hadden we al een tijdje, maar we waren uiteindelijk niet zo tevreden over hem. Omdat hij best wel gewoon een beetje rare dingen deed, zoals met zijn blote voeten op het aanrecht staan. Dus we zijn op zoek gegaan naar een nieuwe en dit is nu de tweede keer dat ze hier is. En tot nu toe zijn we eigenlijk heel erg tevreden over alles wat ze doet. Niet heel veel op aan te merken eigenlijk. Dus ja, ik ga niet filmen als zij bezig is natuurlijk. En terwijl zij bezig was, kon ik gewoon lekker werken. Dus dat scheelt zoveel tijd. En zij doet letterlijk het hele huis schoonmaken binnen 3 uur. En dan heb ik het over 2 badkamers schoonmaken, 1 toilet, de hele keuken, alle meubels afstoffen en schoonmaken. En het hele huis stofzuigen en dweilen. Dus eigenlijk gewoon bijna letterlijk alles in 3 uur. Nou sorry, als ik dat moet doen, dan ben ik heel de dag bezig letterlijk. Ik denk dat ik daar wel 8 uur mee bezig ben. Dus ik ben al lang blij dat zij dat doet en dat wil doen. En dat zo goed kan, zo snel. Want het scheelt gewoon echt heel veel tijd en moeite voor ons. En dan kunnen we gewoon lekker doorwerken. Maar ik ga nu in ieder geval even mijn wenkbrauwen verven. En dat ga ik doen met deze verf, volgens mij. Nou, dit is voor mijn wimpers. Maar ik denk niet dat ik die ga doen. Want die zijn helemaal uitgevallen. Dit is de goede trouwens. Dit is de wenkbrauwverf die ik ga gebruiken. En dan moet ik ook nog een activator gebruiken. En daar gebruik ik deze voor. En dan heb ik deze kwastjes wat in te doen. En dan moet ik ook nog eventjes dit erbij houden. En terwijl ik dat ga doen, ga ik live op TikTok. Daar heb ik ook al een beetje alles voor klaargelegd. Ik moet mijn telefoon nog eventjes in de houder doen. En een lampje erop.
En dan kan ik live. En daarna gaan we eten. En ik ben van plan om vanavond nog verder te gaan werken. Maar dan terwijl ik aan het lopen ben op de loopband. Dus ik ben benieuwd of ik dat ook echt ga doen. Of dat het alleen bij een idee blijft. Zo, de lijf zit er weer op en de wenkbrauwen zijn geverfd. Het is wel nog een beetje donker. Maar dat is op zich niet erg. Want ik moet nog douchen en dan wordt het alweer wat lichter. En ik heb verder ook geen make-up op. Dus dan ziet het er sowieso wat heftiger uit. Mijn wimpers laat ik eventjes met rust. Omdat die heel erg aan het uitvallen zijn. Omdat ik veel in mijn ogen wrijf de laatste weken. Maar ik ben er wel blij mee. Het ziet er echt veel beter uit dan wanneer ik het niet doe, vind ik zelf. Maar nu heb ik trek, dus ga ik lekker avond eten. En vandaag eten we pasta met tomaat, tomatensaus, mozzarella en kip. Het is vandaag zondag en ik heb het hele weekend niet gefilmd. Omdat ik gisteren eerst naar de gym ging, daar mijn boodschap ging doen. En daarna naar mijn vader in het ziekenhuis ging. En we zijn ook nog langs geweest bij de oma van mijn vriend. En we zijn daarna naar huis gegaan. En toen was het echt super laat in de avond. En vandaag heb ik heel de dag de weekvlog geëdit. Die op een of andere manier echt super slecht gaat. Die van vorige week. Ik weet niet waarom. Want het is echt een hele leuke vlog. Misschien is mijn titel niet goed. Misschien is mijn thumbnail niet goed. Misschien vinden mensen het niet leuk om te kijken. Ik weet het niet. Maar in ieder geval, ik voel me vandaag niet zo lekker. Ik heb last van mijn implantaat. Op een of andere manier doet die pijn. Ik ben misselijk. En deze puisten op mijn gezicht doen ook echt heel veel pijn. Ik heb vanochtend deze pimple patches erop gedaan. En ik ga ze er nu gewoon even afhalen om te kijken hoe het ervoor staat. En hierna ga ik trouwens koken. Want dat moet ook gebeuren. Oké, dat was 1. Hij is niet opengeknapt, helaas. En dit is 2. Die is ook niet opengeknapt. Ja, sorry, maar in die patches zit ook gewoon echt volgens mij helemaal niks. Ofwel, ja, een heel klein beetje, maar ik weet niet of ze nou goed genoeg hun werk hebben gedaan. Ik denk dat ik ze gewoon ga poppen, als ik eerlijk ben. Want ik heb altijd het gevoel dat ze dan wel gewoon wat sneller genezen dan wanneer ik dat niet doe. En dat dan ook een soort van de druk eraf is. En dat het minder pijn gaat doen. Als je het niet leuk vindt om te kijken, dan moet je even doorspoelen. Nou, nu is mijn gezicht een slagveld, maar hopelijk gaat het snel weg. Pimple patches werken echt alleen eigenlijk als er al een soort van grote gele knop op de puist zit. En dit was een soort van meer een onderhuidse puist. Wat ik de laatste tijd best wel heel erg heb. Waardoor het gewoon pijn doet en het meer een bobbeltje wordt. Maar niet echt die witte knop soort van erop komt. Oh, het kan ook gewoon van de stress komen. Dat ik nu iedere keer al zo'n soort puistjes heb. Ik ga in ieder geval nu koken. Het wordt noedels met broccoli en kip. Het is inmiddels alweer maandag, dus ik ben vergeten gisteren de weekvlog af te sluiten. Maar ik hoop dat dit alsnog een klein beetje een leuke weekvlog was. Ik weet niet precies meer of ik nou echt veel leuke dingen heb gedaan die ik ook heb gefilmd. Maar ik hoop het wel. Ik wil jullie in ieder geval bedanken voor het kijken. Vergeet de video niet te liken en een lieve comment achter te laten. Dat betekent echt heel erg veel voor mij. En dan zie ik jullie heel graag weer in de volgende weekvlog. Doei!